Hallo? Ja, hallo? Hallo? Ja, spreek ik met het management van Fatmarkt.be. Ja, dat hier. Ik ben ook een rapper en ik zou dat graag een keer aan zo, een beetje doen aan zo, Snap Oei, dat? ja. Normaal vind ik dat ook goed. Ja, maar met de werknemer met een soort van... Stappenplan. Wat zijn die stappen dan? Stappenplan. Stap 1, je moet een naam vinden voor iedereen te tonen. Zet het lil voor. Een rappersona is geboren, verkoren voor willen witte vang de kogelboom als hizzy. Alleen maar doof van je naam brengt op easy. Stap 2 is attitude, het wordt de feiten vanzelfsprekend. Je portemonnee de doodje zon en dan overneemt. Dus je krijgt in dit moment met je branche leeg. Hoe de straal ik weer weer de decadent leeft. Stap 3 zie je looks met de klappen zie je aan. Minor en de shellmode, je kan ook ons afgaan. We zijn de bremmeljanten overdag en in de nacht. Nog een poortje van kappa, hey, zie je in de macht. En de vrienden stappen zoeken naar een kulie die je past. Lies gast, dan al de vaste zee in de bak. Op de hummer voor de toeren en de pompen. En in je homies mee op podium voor een ieder nummer te doen. Stap voeten, poëzie dat even wuppen. Een kare rap van hout with de rap voor de club. Dus doe niet te speciaal met die vocabulaire. Heb je tekst steppen net en doet het full en heen. Stap 6, kies je treknaam uit de woordenboek. Wist dat de PC de juiste akkoord zoekt. De Q is je waar rap over extra zot te doen. Gebruik het best over je tracks, hersen op de tune. Stap 7 is optreden voor het grote publiek. Playback, zet hem in de lip, sync techniek. En ook al aan je swaggy en ze move, dan zie je de shit. Maar je background als de rest en net hoe rap je niet. Stap 8, hier is sowieso de man. Je moet neuren met je groupies en fighten met je fans. Lippen uit de backstage en nooit niet trakteert. Weet ik tot ze tanden als ze wel nog iets keer. Stap 9, als je villa en je villa zie je pussy. Je kunt ook echt een aanzien zonder een jacuzzi. En je wilt ook echt een fancy, nou je op de bus zit. Dan staat je baas 3 van de Berkeley's op je neus. Stap 10, vrijheid nu onderstanden dat als heet zit. Er is een protocol voor te bepalen wie echt of fake zit. Je moet van binnen voelen, het is die muziek, je leeft het. Voor jou gaan nooit een echte rapper zien en hoe gezeten. Stappenplan. Wat zijn die stappen dan? Stappenplan. Wat zijn die stappen dan? Trappenplan. Maar je hebt een stappenplan, trappenplan. Heel dat stappenplan. Hallo? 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 Is daar nog iemand? Hallo? Hallo? Zeg, mama, heb ik dat samen toegelegd? Had ik hem een e-mailtje sturen, nee? Ja, maar ja.